Kom. Van fotograaf Doutje zal het een lastige opdracht worden. Hoe kan zij in één plaatsje haar blik op de wereld zien letten, maar een foto die ik nog van alles oproepen moet bij de meesten? Ze ziet het, liek als zo vaak, het antwoord in de natuur. Maar ze vindt net het gevoel dat ze ziek het. Nee, want dan mag ik toch wat meer in het dichtere bos wezen, dat ik een oor lichtinval heb. Dus dat is met die kant uit. Dat is ook meer inderdaad het donkere bos in. Is dat nog dwang? Is nog probering om een nieuwe foto's te maken? Ja, het is nou mooi waar. Dat is ook heel tijd het advies van de jury, jongen Doutje. Maak je nieuwe dingen, neem risico's. Maar thuis valt ze toch weer weer om op een foto uit haar bestaande collectie. Nou ja, dat is die. Oh, zo. Dan combineert het en dan denk ik, het kan nog zo donker om die heen wezen. Of dat is door de boske de bjemmen net meer juist. Maar er bloot altijd een licht. En dat wil ik dan in die ene foto hebben. En eigenlijk wil ik zo'n zelfportret meidje, dat is ik een, wist wel, dat is eigenlijk de schittering waar we omkest vinden in die eigen. Zag ik het uitvoeren. Toen op een gegeven ogenblik denk ik, oh ja, maar dit. Nou, en dan zie ik het meeste licht op. En dan ga ik zien hoe dat wordt. Het licht in die eigen zei altijd een heel soort hoe wie het best. Ja. Of daar zie ik altijd naar bij oren. Of de eigen zei een heel soort. Ja. Dus in die zin is dat ik het zelfbeeld dan en de blik in de wereld.